zo in de boek, het boerenhoes stond op de hoek van de herweg en tegen stro. Daar woonde dood om maar alleen, dat hoes wel wit en garen met klink en het was een richtige boerenpoort. Door een schuur, daar loog het huis en er nog staan stond in het tuin met de melkboer door het 10 gegangen. Met de fiets van duur bestuur, met ik melkschang aan het stuur en ze werd centen te gevangen. Zo hoor, nog een stel met vleugeljoren. Wie in de film zie ik het zo nog hoor. Maar dat ging maar een lui verloren. De film is al lang gedood. Ooh.